Het ongeluk gebeurt vannacht correct van in uur. De slachtoffers, de 22-jarige bestuurder en zijn passagier van 23, rieden op de Poptawai bij de Wiek Westeinde. Op hichte van het Christellengebouw gaat het mis. De man kwam met de auto vanuit richting Marsum en reed richting Ljouwert. Weer vermoedelijk in de berm rekken. En toen had ze een BM rekken met de auto en uiteindelijk ben ze met de auto in het water belonen. En dat klap is hagruts in de BM en ook in het water, dat de man op slag deed. Omwoners jaren de klap, zogen de auto in het water lezen en was kan je de helptjenesten. Maar al gauw is duidelijk dat ze voor de beide auto's net een soort met dwang kennen. Ik de oproepen doekers net. Ja, die doekers in eerste instantie om te zien dat er nog mensen in de auto zitten. Dat wie er zitten 2 in, die gaan ze eruit halen. En vervolgens gaan zij nog in omjouwing ontziek in dat er mogelijk nog meer slachtoffers zijn. Maar dat was gelukkig net het geval. De politie doet onderzoek naar de daaddracht van het ongeluk.